krijg je op het scherm zo'n rood knipperend vorm van een kaartje precies. De cabine. Is het dan hoe dat opgaat? Ik weet niet. Hè. Bij mij? Ik weet niet wat het is. Schoon. Is het dan hoe dat opgaat? Ik weet het niet. Nee, dat ga ik gebeuren. Spijtig. Dat zeg je niet. Oppassen voor dat poortje hier. Daar heb ik. Die nops is toch niet zo. Is dat eerste versnelling? Dat is wel laag. We kunnen het ook met de pauze doen. Ja, het komt hier, maar dan met een kruis. Ja. Nee, die batterij is al aan het zakken. Ja, maar wat zijn penlights? Op zo'n openbare batterij? Nee, niks doen. Ja. Zo'n nekbatterij. Nee. Ja. Hier. Nee, gewoon. Hier is een lithium. Ah nee, daar is de raad. Dat batterij van je scooter. Allee, het begint al te minderen. Ah, van die Vlaanderen, ik dacht van. Hey, de batterij ligt van die Panasonic, die is heel lang hoor. Logisch hè, maat. Doorrijden. Film. Maar ik heb nog niet echt veel gefilmd. Het is dat. Voor foto's te nemen is het, maar Ja, ja. als je filmt. Nog. De laatste adem. Ja, maar recht zetten. Ja, het lastig zo stop zeggen. Stop. Ja, ik heb al 2 keer gevallen, dus ik heb al 2 keer aangegeven. Het kost geen straf zijn. Dan is het naar beneden vallen.
got it, sleeping rough on the streets in the rain. I got it, learning to share my people's pain. I got it, making flowers grow in hearts, so start.